Een soort drukkerijen zitten in Zwierwaar of gaan hoe de kop. Vooral omdat de winstmarges in de branche heel die lietser worden. De aanschaf van een nieuwe drukpassen jouwt Recladruk liep wel eens extra mogelijkheden. Wij kregen steeds meer vraag van onze klanten, zeg maar, of om een vernislaag of om een laklaag om te brengen op het drukwerk. En wij konden wel vernislagen aanbrengen, alleen dan moest het een extra keer terug onze oude machine heen. En ja, dat is vaak het duur. Investeren in deze tijd wanneer het min gaat, hoe kan dat? Ja, financieel gelukkig een gezond bedrijf. Investeren in deze tijd houdt dus ook in dat de machines wat goedkoper kopen kist als in de betere tijden. Hoewel de toekomst ook van Recladruk onwis is, hebben ze wel vertrouwen in een merk voor de komende jaren. Die werd moeilijk, maar we hadden ook al over in, daarom hebben we deze investeringen ook in. Natuurlijk is het zo dat er een grote drukkerij en een grafisch bedrijf om ons heen voortvallen. Dus de hoop is dat wij weer degene blowen die overblowen. Bij Recladruk werk je zo'n 10 mensen. Hier hebben het bedrijf een omzet van goed €1 miljoen.